En voor de mensen die mij nog niet kennen, ik ben Guusje. En ik ga al mijn fidget toys laten zien. Ik begin bij deze. Er zit de Orbeez in. Super lekker, vind ik. Deze bolletjes met zout. Dit is niet met zout, dit is met rijst. Waar is die andere met rijst? Ja, weet ik veel. Boeit me ook niet. Het slijm erin. Ruikt ook super lekker. Dit. Er zit water in. Hij loopt heel apart, want als je zo doet en dan naar boven, voelt het heel apart. Deze. Deze snake. Deze mochi. Wacht even. Hij is misschien een beetje vies, dus ik ga hem zo meteen wassen. Zijn gezichtje is er bijna vanaf. Maar het is wel heel lekker. Dan heb ik nog deze monkey noodles. En ik heb deze. Oh, hier is die andere. Deze poppet. En ik heb nog een poppet. Deze. Volgens mij zit hij niet aan de lekkere kant. Hij zit, volgens mij, komt nu. We moeten wel goed indrukken, hè. Dit is de lekkere kant. Goed indrukken. Oké, die heb ik al laten zien. Nou, deze. Wacht wel even hoor. Ik heb het niet goed vast. Ik heb deze. Deze. Er is een fidget spinner en een Rubik's Cube, hoe ik dat moet zeggen. Ik kan dat nooit zo heel goed zeggen. Deze gemaakt. Deze telefoontje. Kan je die knopjes lekker indrukken. Dit is een klein stukje van die andere. Die kan je gewoon zo allemaal die ombuigen. En dan weer terug. En dat was het. En ik denk dat dit mijn favoriet is. Dit. Deze poppet. Deze poppet niet heel erg, maar ik vind het wel chill. En echt, deze kan ik nooit vergeten. Deze. Oké, doei!